Ja, beste omroepkijkers en kijkers, we zijn vandaag te gast bij herberg De Grenssteen in Vaals. We hebben een hele leuke middag samen met een aantal muziekverenigingen. En we hebben vandaag de eerste muziekvereniging te gast. Dat is Harmonie Excelsior van Nieswiller. Naast me staat Dorothee Simons, die heel belangrijk lid en bestuurslid is van deze club. En het gaat me even vertellen, wat is nu heel erg belangrijk voor u, Harmonie, in deze hele mooie kerstperiode? In de kerstmaand hebben we weer immer de adventsmissen. Die luisteren weer op met de jeugd van Nieswiller. En daarneven hebben we weer elk jaar een kerstconcert. Dat is een hele leuke periode voor ons. Hele drukke periode ook, neem ik aan. Ja. We hebben vandaag 2 muziekstukjes voor u. En we luisteren het eerste muziekstukje. Kon ik het zelf even aan wie het heet? Ja, het eerste muziekstuk wat we gaan spelen is In de Blik met 20 van Gustav Holst. We gaan luisteren naar een muziekstuk van Harmonie Excelsior Nieswiller, onder leiding van Henk Haan. En Dorothee, we gaan het stuk hitje. Het stuk heet Polish Christmas Music van Johan de Meij.
Waar vandaan kan ons kookprogramma Krijtland Culinair deze keer beter komen dan vanaf het Drielandenpunt? Zij zijn dan ook te gast bij Brasserie Restaurant Wilhelminatoren, alwaar zij u een culinaire verrassing laten zien. Aansluitend hoort u sfeervolle muziek van mandolineorkest Alpenklank uit Lemiers.